Goedemiddag en welkom bij Joert. Bij Spaanse beton in Haas stiert op dit stuit een silo van 24 meter heeg in de brand. Wat er correct in zit is net bekend, maar de brandwacht is machtig uitdrukt. Verder binnen de brandwachtkorpsen uit Haas en Frencher aan het blussen. De brand is alle gedacht moet stien toch sloopwerk. En meer over de brand in uw nijs om 6 uur. Een wienhoos had snuntejoen voor een soort skeer en consternatie in wat is Friesland zwargen. De enorme slurf rekken de groen om een uur of 6. Tjoegen filmen het bijzondere natuurverschijnsel. Ja, hij is op de grond. Ik zag een hele dreigende lucht. Het was donker, er was helemaal geen wind, het was windstil. En een heel laag hangende bewolking. Zwart. Het heeft een tijdje geduurd voordat hij werkelijk touchdown, tot de grond raakte. En toen ben ik gaan volgen. En op een gegeven moment realiseer ik me dat verschijnsel op ons afkwam. De meeste skeer veroorzaken de wienhoos in Foutgem, Hantem en Tenaat. Zo rekken de pleats van de familie Boersma in Foutgem bot vernield. Het dak waar toch boaren terug toeken en daardoor kwam er asbest om de pleats in het del. Alles is besmet. Zelfs de score van Ben mag niet komen. Als ze een liet vrij party maken, doordat het boer zou weer in huis komen kunnen. En dan het hele heem in zie je bij de hamaaien tijd. Ik zei dat wordt niks. Maar ik moet al bij de kaalbulten komen kennen. Maar verder in de score en om het hele en hier een steek lang en maken we net in. Dat lijkt helemaal vol met plaatjes. Hoe groot de financiële skeerkrekt is nog net bekend. Er rekken net in verwoenen. Het verlies op de beurzen is jouw tanval. Vooral wat was kogen voor zwarte mandi, maar dat bleut. In de dealing room van de Frieslandbank in Ljouwert is geen sprake van paniek. Zeker sjoen alle waskogings van Arone Wiekijn. De belizzers liek je kalm aan te wachten wat voor kant het uitgaat. Nevens de bank is dat echt beter. Gauw verkeerpje in tijden van crisis is net verstandig. 5 ex-drugsverslaafden en 3 vrijwilligers binnen van de morgen begonnen aan haar eerlijkse antidrugsmarathon. De start weer bij de Ordehouw in Ljouwert. 1, 2, go! De marathon gaat door 378 kilometer. De finish is in Maastricht. Onderwijs jouwen de deelnemers voorlichting over hoe skeerlijk drugs binnen. De politie had het eerste weekend van de Snitsweek een sondje meesken aanhouden. Daarbij is gebruik maken van nieuwe technieken. Het bikerteam van de politie gebruikt camera's. Die zit op haar helm. Maar een speciale knop wordt de camera onzet. De aanwezigheid van een camera had een positief effect op het gedrag van mensen. Maar er binnen meer voordelen. Het bijkomende voordeel is dat wij strafbare feiten registreren. Hè? Want als bikers zijn we altijd vaak als eerste te plaatsen. Dus dat maakt het dat wij als eerste de mooie beelden maar scannen. Het beeldmateriaal moet maar een paar dagen bewaard blijven in verband met privacy. De beelden staan op een beveiligde computer van de politie, dat maar een paar mensen bij kennen. Keertser Matten van der Leest uit Dronriep houdt op als haatklosser. Dat het van de Leest de technische commissie van het Keertsboen witte litten. Baas die op de PC wat van der Leest Trossimaten Herman Sprik en Volkert van der Wij uit het parcours zet omdat hij net fit genoeg wezen zou. Juist er op de haatklassenpartij van Wietmarsum had het parcours nog praat, maar ze kwamen er net uit. Van der Leest had nou heel op met de haatklasse. Hij kan wel uitkomen in de eerste klasse. Herman Sprik had na dit seizoen op met Keertsen. Hij wil afstand nemen van de Keertsraad. Sprik en Van der Wij maakt je te het seizoen aan en zie je nog een nieuwe opslagger. En dadelijk in Boppenslag meer over de kwestie van de Leest. En dan ben we daar onder waarsverwachting. Jongen, vannacht bleut het buiig, maar kans op tonger en windstierten. Het bleut het waaien, de wind komt uit west- tot noordwestelijke richting. En morgen een soort bewolking en eerst nog buien. Let er op de dag wordt het droeg. Middags kunnen de zinnen er nog bij komen. De wind is krijftig rond hut en het is morgen maximaal 17 graden. En dan zijn we het nijs in het kwad. Dadelijk de sport in Boppenslag. En je hoort er weer om 6 uur. Graag van dadelijks.